Dat weten zij niet. Ik ben gewoon echt super evil. Dagelijks HD. Hallo mensen van Dagelijks HD en welkom terug bij een nieuwe Skywars aflevering. Ik ben Melvin, het is zondag 5 uur en het betekent maar één ding op Dagelijkse HD. Wij gaan weer challenges doen, jawel. Ik heb weer wat challenges uitgekozen uit de reacties en oh mijn god jongens, jullie laten echt zoveel challenges achter, is echt niet te geloven. In ieder geval, we gaan gewoon gelijk de allereerste challenge erbij halen. Like, zodat Milan dit ziet. Leuk. Leuk, ha, leuk, ha! Als je doodgaat, moet je met een ooglapje opspelen. Like, zodat Melvin dit... Ja, ik zie hem al, ik zie hem. In ieder geval, wij gaan dus, als we doodgaan, een fucking ooglapje opdoen. Ook al heb ik geen ooglapje, ik pak gewoon een stuk zakdoek of zo, of weet ik veel. In ieder geval, we gaan dit gewoon proberen. Ik zie jullie bij het allereerste potje. Oké, mensen, toen waren wij aangekomen bij het allereerste potje. We spelen op de map Castle. En zoals jullie kunnen zien, heeft deze liker geile boy. Dat zei ik net over mezelf, ja. Ik heb overpowered chest aangezet en we hebben nog geen boog gekregen. Wel een heleboel pijlen, dus laten we hopen op een boog in deze chest. Ja, punch 3. Ik keek even naar wat voor bogen erin zaten, want er zaten 3 in. En die punch 3 boog, die kan Melvin wel gebruiken. We doen in ieder geval ons broekje aan, we pakken ons zwaard hiervoor en we zetten ons boogje klaar. En dan gaan wij gewoon in de motherfucking aanval. Maar voordat wij dat gaan doen, ga ik eerst even die anvil plaatsen, want ja, dat is handig, blijkt zo. Oké, mensen, ik heb mijn boog. Enchant, en moet je voor de gein eens kijken wat hierop staat. Fucking awesome toch, jongens, echt waar. Wij gaan hier gewoon mensen zo hard mee doden hier. Eén schot en voor mij heeft die gozer nu al echt de helft van zijn levens verloren. Nou, we gaan gewoon lekker proberen aan te vallen. Jordi, neem jij een pijl? Neem jij ook nog maar een pijl? Want jij mist echt alles, fucking hell. Waarom mist hij alles? Noob, haha, noob, fucking noob. Oké, nee, maar daar staat iemand op een eiland. Daar loopt iemand. Oké, mijn pijl. Waarom mis ik alles? Oh mijn god, en waarom word ik van twee... Oh my god, dat doet pijn. Holy shit, doe even normaal, jongens. Waarom gaan jullie mij aanvallen? Vind ik niet lief. Hier, neem een pijl. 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 Ga eraf. Kom op, ga eraf, jij. Jij moet dood. Jij moet dood. Waarom wil die man niet dood? Die man die wil helemaal niet dood, joh. Holy shit, ik schiet gewoon zoveel pijlen in hem. Oh mijn god, nu ga ik zelf bijna dood. En oh fuck. Oh fuck, oké, Riemer. Riemer 1000. Ik weet niet of jij wilt teamen of niet. Het ziet er niet veilig uit. Ik blijf hier staan. Als hij gaat aanvallen, ik sta met de pijl klaar. Riemer, wat wil jij? Ik weet niet wat Riemer wil. Ik ga gewoon door de muur proberen te schieten. Riemer, neem een pijl. Nee, niet Riemer? Oké, ik weet niet wat Riemer aan het doen is. Laat Riemer maar. Anders neem jij nog een pijl, jongen. Hier, neem een pijl. Fucking neem een pijl. Vlieg gewoon. Waarom wil die man niet vliegen? Heeft hij heks aan of zo? En wat doet Riemer ooit? Wat wil jij? Oh, oh, je Oh, we teamen? We teamen, Riemer, ja? Ja, oké, Riemer, jongens. Riemer is ons teampje. Oké. Riemer, ik bevrijd. Hier, kom eruit. Riemer, val me niet aan. Yeah, Riemer. Oké, awesome, man, jongen. Wij gaan lekker teamen. Wij gaan dit winnen. Ik heb wel food nodig. Yeah, jongen. Riemer heeft gewoon even gouden appels gegeven. Super awesome. En, oh mijn god, hij heeft me ook een beter schoentje gegeven. Maar, Riemer, awesome dat wij teamen zo. We gaan maar even kijken of we wat mensen kunnen doden. Ja. Lekker dan, Riemer, jongen. Lekker dan. Hij heeft een kill. Jij moet even oprotten, jij. Jij vuile man. Ja! Yes, jongens. Fucking XX Jordi op XX. Wat een kutnaam. How could this happen to me? Heb ik even lekker gedood en... Oh, nu word ik aangevallen. Oh, shit. Wat denk jij? Jij in het midden staan en jij mij wil aanvallen? Fuck you, zou ik zeggen, jongen. Fuck you. Oké, jongens, wat... Oh, die gozer die staat er nu heel makkelijk om hem eraf te schieten. Kom op. Yes! Ja, hoor. Toedele fucking dokie, man. Oké, we hebben nog een paar andere over. Waar staan die? Ik weet het niet. Daar staat er eentje en... Voor de rest weet ik niet waar de mensen zijn. Als ik nou gewoon naar het midden ga teleporteren. Zullen we dat doen? Of is het daar... Ja!
Oh, daar zit nog iemand. Oh, daar moeten we heen. Oké, okay, Riemer, of hoe je ook maar weer heet. Ik weet je naam even niet meer. Wij gaan daar naartoe, ja. Oké, okay, mensen, ik heb hier een plan in mijn hoofd. En dat plan heeft te maken met deze enderpearl in mijn hand. Ja. Wij gaan namelijk deze enderpearl gooien. Op dat eiland met die man op die toren. Riemer gaat trouwens die andere aanvallen. Lekker dan. Maar wij gaan naar die man op dat eiland. En dan, ga ik hem doden. Ja. Zo simpel is het plan van mij. Dus wat ik ga doen is deze enderpearl gooien op die vlag. En dan gaan we een verrassingsaanval doen. Dus jongens, dan gaan we dan. 3, 2, 1. Huh? Huh? Waarom? Hè? Huh? Ik snap hem niet! Mijn enderpearl die deed het niet. Fuck dat. Wat is dat nou voor anticlimax dan? Oh, dit meen je niet. Oh, dit is... Nou... Ik had zo'n heel mooi plan bedacht en... Oh mijn god, joh. Hier. Ga eraf, ja. Hier, neem een zwaard. Neem een zwaard. Oh! Oh, hit, joh. Hitte. Oké. Snel bouwen. Holy shit. Ga dood. Ja, jij moet dood. Of je hebt een sterke appel opge... Oh, nee! Oh, de kill. Oh, dankjewel. Yes, kijk jongens. Oh, we hebben de kill. Zo, oké, dat was een lekkere kill. Wij gaan dan nu gewoon maar die laatste doden. En waar is die? Oh, die zit op zijn eiland. Die zit daarin. Oké. Oh, hij bouwt. Waarom bouwt die man? What the fuck? Nou, Riemer jongens. Wij zijn als enige twee over. Wat gaan we doen? Oh nee, hij kan niet antwoorden. Wat dom van mij. Riemer! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Oké, dat was Riemer en... What the fuck is dit? Zie al die wolblokjes. Oké, nou ja, in ieder geval mensen. Ik hoef geen ooglapje op te doen nu. Oké, nou ja. Dat was best wel makkelijk. Laten we in ieder geval maar naar een tweede potje gaan. En als ik die verlies, moet ik alsnog een ooglapje opdoen. Ja. En toen waren wij aangekomen bij het tweede potje van deze aflevering. We spelen op de map ijs. Ik heb een beetje armen gekregen. Wel 2 buckets of lava. Dat is sowieso heel chill. En oh mijn god. Ik heb best wel een groot kasteeltje, zie ik nu. Oh, misschien joh. Ik ben rijk. En die man, jij gaat eraan. Jij staat er zo mooi stil. Koen de King. Oh. Ga nou niet weg. Oké, jongens, er bouwt er iemand naar me toe. Deze man die gaat me aanvallen. Nee, daar komt hij. Hij zit op eiland. Deze gekke man, die zit op eiland. Oké, deze man die moeten wij gaan doden. Kom op hier, ga dood. Neem lava. Ja, ga fucking dood jij. Ga dood. Oké, nu is hij in de fik. Kom op, nee. Dat valt dus zo hard. Oh mijn god. Nou ja mensen, ik moet nu een ooglapje gaan doen. Of ja, ooglapje. Want ik heb er niet eentje. Dus ik pak een zadoekje van Ethos, sponsor bij deze. En dan, gaan wij die zo opdoen. Nou mensen, kijk even wat voor zwekpiraat ik ben geworden. Oké, nee, maar dit is dus mijn ooglapje en wij gaan nu naar het laatste potje als het goed gaat. En voor het laatste potje pak ik nog even een challenge erbij. En deze challenge bedraagt de Boozy Challenge. Ga onder je eiland zitten en wachten tot er iemand komt. Je mag dus niet van het eiland af. Lijkt zodat Melvin dit... Ja, sorry Melvin, dit moest te doen. Oké, fuck jou met je likes zodat Melvin dit ziet en mijn ooglapje gaat kut. Dat hoop ik niet tijdens het spelen. Maar wij gaan dus die challenge doen. Ik mag niet van mijn eiland af en... Woehoe, leuk. Ja, haha. Nou mensen, toen waren we aangekomen bij het laatste potje. En ja, zoals jullie kunnen zien is er overpowered chest aangezet. Dit is niet door mij gebeurd, laat ik dat maar even een duidelijke bij zeggen. Maar door 2 andere mensen die een rank hebben gekocht op deze server. Dus ja, dat is misschien een beetje jammer. Maar ik moet toch gaan campen. Dus ja, het maakt voor mij niet heel veel uit. Ik pak gewoon een zwaard. En ik zou nog even die laatste chest openen. Die zit daar als het goed is. Ja, kijk. Als we die nou gewoon nog even kunnen openmaken. Dan gaan we gewoon kijken of daar nog wat goeds in zit. Een notchapel. Oké, dan. Yes, oké. En een enderpearl die we niet mogen gebruiken. Waarom krijg ik nou weer een enderpearl? Godsamme, kutspel. Nou ja, wat hebben we allemaal? We hebben hier betere schoentjes en... Ja, that's it. We moeten het hiermee gaan doen. Oké, nou, we pakken ons TNT maar en... Oh, fuck. Wat wil je teamen? Teamen? Nee, niet teamen! Hij is nog wel dood gegaan, maar alsnog. Waarom? Hij stond eerst met zijn zwaard. En toen was het opeens van... Pakken joh.
En dat had ik dus ook. Nou ja, mensen. Dan gaan we nog maar een nieuw potje proberen deze techniek te doen. Want dit ging niet helemaal soepel. Nou, mensen. Toen waren we aangekomen bij nogmaals het laatste potje. Want ja, het vorige potje ging niet helemaal volgens plan. Dus hopelijk gaat deze wel wat beter. We gaan gelijk met dit chestje proberen te openen. En dan hoop ik dat hier wat in zit. Yes, hier zit wat in. Hier kunnen we zeker gebruik van maken als wij onder in ons eiland moeten gaan zitten. Oké, nou, we gaan naar de laatste chest toe. En dan is het weer een kwestie van wachten. Ik zal trouwens even een armor aan doen. Even dit snel weghalen. En laten we dit maar gewoon opnieuw gaan proberen. Ja, want de vorige keer ging niet zo lekker. Dat was echt gewoon faal. Maar ja, twee keer is scheepsrecht, zeggen ze. Oké, nee, dat is drie keer, maar YOLO. Nou jongens, ik denk dat ik mijn inventaris wel zo goed heb geordend. Ik ga nu gewoon wachten totdat er iemand op mijn eiland komt, ja. En ik denk dat dat alweer heel lang kan gaan duren. Echt waar, jongens, wat is dit een kut challenge? Er komt gewoon helemaal niemand naar mij toe. Gewoon echt niemand. Ik sta hier gewoon en dat is het. Er staat hier wel iemand. Ja, kom maar. Kom gewoon. Kom gewoon. Kom nou bij mij, alsjeblieft. Ik moet een teampje hebben. Want ik heb hier stiekem 10 T geplaatst. Kijk. Ik heb hier gewoon echt 17 T staan. Ik plaats gewoon letterlijk hier 1 torch en het is... En het hele eiland blast op. Maar ja, dat weten zij niet. Ik ben gewoon echt super evil. Oh, er is iemand op mijn eiland gekomen. Oké, er is iemand op mijn eiland gekomen. Nee, TNT, ga af! TNT! Oké, er zit iemand op mijn eiland. TNT, ga af! Oké, TNT gaat af. TNT gaat af, kom maar. Oh mijn god. Oh mijn fucking god. Wat gebeurde daar? Ah, die TNT die ging af en het ging helemaal verkeerd. En helemaal... Oh mijn god, die challenge ga ik dus nooit weer doen. En ik krijg trouwens hoofdpijn van dit eenoge doekje. In ieder geval, heb je genoten van deze aflevering? Druk op dat blauwe duimpje omhoog. En hoop ik jou volgende week zondag om 5 uur weer te zien. Doei mensen! Zot alsjeblieft. Oh kut. Ga dood! Nee! Nee!